Deze zomer waren 12 vliegtuigen die in 1943 Delft bij Haarlem en Holwert opgroeven. Daarbij binnen ex-stoffelijke resten van de bemanning zo getroffen. En toen werd ik getriggerd van wat is er eigenlijk bekend in het onderwijs over de luchtoorlog 40-45. En dat heeft me getriggerd om uiteindelijk dit programma te maken. Dat was nog niet genoeg? Er was helemaal geen programma over de luchtoorlog. En als je nu om je heen kijkt en je kijkt naar bijvoorbeeld Oekraïne, dan komt het grootste gevaar uit de lucht. De nieuwe Bennenborgmaster, Esmee Goed, is bij de presentatie van het educatieprogramma dat bedoeld is voor groep 8 van de basisscholen in Noord-Eerst-Friesland. Het is maken in gearworking met lokale historische verenigingen en instellingen en richten op de jeugd. Ik vind het oorlog gewoon niet leuk. Het lijkt me ook niet leuk, al dat geweld. En ja, ik zou er niet graag bij willen zijn. Ik hoop dat ze stilstaan bij het verleden. Dat ze ook stilstaan bij dat wat er in hun eigen omgeving is gebeurd. Het tweede is dat ze ook uiteindelijk leren om te gaan met de ontwikkelingen die er nu zijn. Dus dat je verbindingen maakt tussen de Tweede Wereldoorlog en de omstandigheden van nu. Dat ze weten dat het niet normaal is eigenlijk. En ja, Alverskwallen rondom Haarlem en Holwert had het programma in de Rietzeel in Dokkum in ontvangst nam. Voor Esmee, de nieuwe Bennenborgmaster, een bijzonder moment. Dit voelde wel maar als mijn eerste keer, ja. Was het ook spannend? Ja, dat wel, maar niet heel erg. Ik had er vooral veel zin in.